belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Volgens advocatenkantoor Silvran & Partners moeten anonieme getuigenissen niet zomaar voor waarheid worden aangenomen. Het gaat vaak om lafaards die niet de waarheid vertellen en daarom onbetrouwbaar zijn. Advocatenkantoor Silvran & Partners zegt dit naar aanleiding van het noemen van de naam van Miguelangelo Lo Martinez afgelopen vrijdag tijdens de behandeling van de roof van 600 kilo drugs uit een politiekantoor. Volgens een anonieme getuige zou Martinez erbij betrokken zijn, maar volgens zijn advocaten is het schadelijk dat op die manier iemand in een kwaad daglicht wordt gesteld en daarom zouden anonieme getuigenissen beter niet meer gebruikt kunnen worden in de rechtszaal. De afwikkeling van het faillissement van de Girobank heeft nog veel voet in de aarde. De Extra meldt vandaag dat er vanuit Nederland 170 miljoen is geleend. Daarvan is 30% al terugbetaald. Daarnaast zijn er nog 30 klanten die in totaal meer dan 300 miljoen gulden nog te goed hebben van de Girobank. Girobank zelf heeft een limiet gesteld van 1,2 miljoen per rekening voor wat ze terug gaan betalen. Dus daar zit nog een verschil tussen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao vraagt zich af of Curaçao daadwerkelijk toeristen willen hebben die op 5-sterren accommodaties afkomen. VBC zegt dit naar aanleiding van reacties die te horen waren op Curaçao op het moment dat er bij Sendels een ongeluk gebeurde. Vorige week brak daar een glas in het zwembad en volgens VBC is het opmerkelijk dat veel mensen met allerlei verwijten komen over luxe hotels op Curaçao. Afgelopen donderdag is het schooljaar begonnen. Vanaf vandaag is ook het schooltransport weer geregeld. Dat zegt Darius Leo Plantijn, voorzitter van onderwijsvakbond CITEC. Hij bedankt de chauffeurs voor het feit dat ze zich weer willen inzetten om te zorgen dat alle leerlingen op tijd naar school komen. De afgelopen periode was er veel onduidelijkheid en onbegrip over het regelen van het schooltransport, maar Plantijn is blij met de houding van de chauffeurs. 3 gemaskerde mannen hebben afgelopen weekend ingebroken bij een notariskantoor aan de Krakkersbaayweg. Ze wilden er vandoor gaan met de kluis, maar daar bleek niet zoveel van waarde in te zitten. Toen zochten de mannen in het kantoor naar meer spullen van waarde, maar die hebben ze uiteindelijk niet gevonden. De politie heeft de zaak in onderzoek. 2 jaar geleden is begonnen met het plaatsen van intelligente LED-verlichting op de wegen van Curaçao. Onder meer de Kaya Helminwiels en Pater Eeuwensweg hebben al dergelijke verlichting. Afgelopen weekend was ook de Julianabrug aan de beurt. Het was een grote operatie, maar het is gelukt. Ook op de Julianabrug is nu intelligente LED-verlichting 's avonds. De 17-jarige Curaçaose tennister Kaytien Karel heeft de halve finale bereikt van het Porsche Center Antwerpen Open toernooi. Dat wordt gehouden in België. Karel heeft al eerder veel indruk gemaakt in de regio, maar nu is ze ook bezig met een goede opmars in Europa. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.